Dit is een podcast van Judith Kuipers in samenwerking met L1. Dit was de kamer van Mario. Die leek toen veel groter. Ja. Want hoe groot zal die zijn, denk je? Dit nu. Wat zal het zijn? Het bed stond hier, een 2-persoonsbed. Ze zeggen wel eens dat je wordt gevormd door de omgeving waarin je opgroeit. Ik groeide op in een dorp met een trauma en woon daar nog steeds. Ik ben journalist bij L1 en ben voor deze podcast in dat verhaal gedoken. Het verhaal van de 17-jarige Mario Winkens uit Schimmert die ging stappen en nooit is thuisgekomen. Het is 50 jaar geleden en het is een van de oudste cold case zaken van Nederland. Waar is Mario gebleven? Je luistert naar de podcast Het Mysterie Mario Winkens. Dit zijn de originele dorpers. En er is alleen maar puntjes van hakkenschoenen in. Van Roos. Ja. Dus de moeder van Mario had graag hakkenschoenen aan en had hij blijkbaar boven ook aan. En we hebben dit nooit kunnen veranderen, daar was geen tijd voor, maar dit zijn allemaal puntjes van hakkenschoenen. Mario Winkens, gewoon een meisje van 17 jaar uit Schimmert. Ze komt uit hetzelfde dorp als ik, ze liep door dezelfde straten als ik. En nu ik erover nadenk, heeft ze waarschijnlijk ook de communie gedaan in diezelfde kerk als ik. De Sint-Remigiuskerk in Schimmert. Dit kan de reden zijn waarom mij dit verhaal zo interesseert. Maar het kan ook zijn doordat mijn moeder me dit verhaal als kind al vertelde. Ik denk dat het ook wel angst algemeen was, maar misschien toch wel wat versterkt door het verhaal van Mario Winkens, ja. Of is het gewoon omdat ik fijn beschermd en vrolijk opgroeide in datzelfde dorp als Mario en dat ik me gewoon niet kan voorstellen dat er hier een meisje kan verdwijnen zonder dat er ook maar iemand iets van haar terugvindt. Maar misschien is die onderliggende reden voor die interesse wel dat ik het ook had kunnen zijn. Mij had hetzelfde kunnen overkomen als Mario Winkens. Het is inmiddels 50 jaar geleden dat Mario verdween en niet meer terugkwam. En daarom maak ik deze podcast. Om een herinnering aan Mario te maken. Wie was zij? Heel vrij in haar doen en laten. Maar ook om nog eens in dat verhaal te duiken. Is er iets aangedaan en is ze ergens begraven? Of leeft ze misschien nog? En natuurlijk heb ik als journalist ook dat kleine beetje hoop dat ik nog iets nieuws ontdek. Iets dat een nieuw licht op de zaak geeft. Iets waardoor de zaak weer aan het rollen komt. In deze aflevering praat ik met mensen die Mario Winkens hebben gekend. Echt gekend. Vriendinnen en familie. En ik ga kijken in het huis waar Mario woonde toen ze vermist raakte. Wat kan ik hier te weten komen wat een aanwijzing kan zijn voor de reden dat Mario nooit is thuisgekomen? Maar laat ik beginnen bij het begin. Tja, wat weet ik eigenlijk over Mario? In elk geval dat ze naar de Sint-Rosa-kermis ging in Sittard met vrienden en vriendinnen. Dat ze 's avonds laat of 's nachts terug naar huis is gekomen op een brommer. En dat haar ouders haar de dag daarna niet in bed aantroffen. En de brommer werd gevonden boven aan de berg tussen Spouwbeek en Schimmert in. En ik heb een boek over haar. Dat is geschreven door Rob Hendricks. Die was 20 jaar geleden te gast op mijn werk bij L1. En toen mocht ik het boek mee naar huis nemen omdat ik uit Schimmert kom. En Mario Winkens dus ook. Inmiddels zijn we verhuisd en is het boek doos in en doos uit geweest. Maar ik heb het bewaard. En dat heb ik vast niet zonder reden gedaan. Die zaak interesseerde me toen al mateloos. Maar ja, hoe kom ik nou mensen te spreken die Mario hebben gekend of die iets weten over de zaak? Nou ja, je zou zeggen, je komt uit hetzelfde dorp, klop even aan bij vriendinnen of familie. Maar daar verschillen Mario en ik te veel in leeftijd. Ik weet niet wie haar vriendinnen waren. Familie woont er niet meer echt, want haar ouders zijn overleden en ze heeft geen broers en zussen. Dus waar ga ik beginnen? Wat ook altijd werkt, is een oproep doen op social media. Ik ga er even vanuit dat de mensen die nog iets over Mario zouden kunnen weten vooral op Facebook zitten. Dus ik plaats een foto met de oproep om zich bij mij te melden als iemand Mario heeft gekend. En wat blijkt? Er reageren mensen. Het verhaal van Mario Winkens is nog springlevend.
Dat blijkt ook wel als ik ga googlen en zie dat er in 2019 en 2022 nog is gegraven in de hoop Mario terug te vinden. Maar ook officier van justitie Dave Matthijs, die je later nog zal horen, zegt dat de zaak nog steeds actueel is. En dat is ook na 2019 zijn er natuurlijk nog wel tips binnengekomen. Die worden dan steeds bekeken. Maar die zijn allemaal niet zodanig geweest dat we hebben gedacht van hier kunnen we op een zinvolle manier een vervolgactie op doen. Maar terug naar die Facebook-oproep. Ik kreeg dus mailtjes, berichtjes, appjes en telefoontjes van mensen die iets weten over Mario. En hieronder bevinden zich 4 vriendinnen van Mario. Ze hebben alle 4 Mario gekend. De een van het spelen op straat. Ik ben Paula van Kan en ik woon in Schimmert. Ik heb mijn jeugd doorgebracht in de Torenstraat en was een van de buurmeisjes van Mario Winkens. Trudy was het vriendinnetje dat naast Mario woonde en waar ze lief en leed mee deelde in haar kinderjaren. Ik ben Trudy, meisjesnaam Jennen. En ik was eigenlijk het jeugdvriendinnetje van Mario. Ik woonde daar ook naast. En bij onze achtertuinen grenzen aan elkaar. En dan staken we heel vaak achterdoor, zou ik maar zeggen. En Mario Wetzels, ik geef toe een beetje verwarrend omdat ze allebei dezelfde voornaam hebben, Mario Winkens en Mario Wetzels. Maar het waren dus klasgenootjes. En samen gingen ze ook in de tienerjaren veelvuldig samen op stap. Ik ben Mario Wetzels en ik wil graag vertellen over Mario Winkens. Ik was vroeger bij Mario in de lagere school op de klas. We hebben samen de communie gedaan en we zijn ook vaak samen op stap geweest in Beek. En Monique was het overbuurmeisje. Mario kwam heel veel bij Monique en haar ouders over de vloer. Ik ben Monique Weusten en ik heb altijd tegenover Mario gewoond. En met Monique mocht ik gaan kijken in het huis van Mario Winkens. Hier wonen nu andere mensen, Paul en Gertie. Maar ze vonden het goed dat Monique en ik samen kwamen kijken in dat huis dus. Zo. We lopen in de Torenstraat, de straat waar Mario Winkens vroeger woonde. En het huis van Mario staat eigenlijk tegenover de woning van Monique. Monique, hoe ziet het huis eruit? Hoe zag het er toen uit en hoe nu? Er is niet veel veranderd op dit moment. Alleen de kozijnen rechts die zijn helemaal geschilderd. En er is nog gedeeltelijk een nieuw dak erop gekomen. Ja. Maar voor de rest, qua uiterlijk, precies... Qua uiterlijk is het hetzelfde gebleven, ja. Er is niks veranderd. Niks. Wij mogen van de nieuwe eigenaar, de ouders van Mario, die zijn overleden. Er woont geen familie meer. Van de nieuwe eigenaar mogen wij binnen gaan kijken. Vind je het spannend? Ja, toch wel. Ja. Ja. Hoe lang ben je er niet meer geweest? Eigenlijk zolang als zij weg is, niet meer eigenlijk. Nee, daar kwam je niet meer. Soms is bij de ouders geweest, maar daarna niet meer. Nee. Nou, we gaan eens even kijken binnen. Is de trap nog zoals vroeger hier? Een trapje naar de voordeur? De trap is precies hetzelfde gebleven, ja. Dan zie ik er nog naar beneden komen, ja. En naar boven gaan. Ja, van dit trapje, ja. Nou, loop maar door. Ja. Nou, het zijn redelijk wat treden naar boven, hè? Het huis ligt hoog, hè? Op een heuveltje. Even aanbellen. Deur ook nog hetzelfde? De deur is nog altijd hetzelfde, ja. Ja. Dit is eigenlijk een houten deur, zit glas en je kan er net niet doorheen kijken omdat het glas gezandstraald is of zo. Ja. Even kijken, een pakketje. Wij geen gehoor graag voor de deur leggen, maar we gaan toch aanbellen. Straks meer vanuit het huis van Mario Winkens. Maar hoe beschrijven die vriendinnen Mario? Wat was het voor een meisje? Een verlegen, heel mooi meisje. Zo heb ik haar in mijn gedachten. Met lang, mooi, glad haar, wat dan wapperde in de wind. Zo zie ik dat voor me, dat ze naar de bus op het Oranjeplein liep. Ja, het was eigenlijk we waren eigenlijk de 2 enigste meisjes in de buurt van die leeftijd. En op een gegeven moment kwamen we ook bij elkaar in de klas. Toen bleef Mario een jaar zitten in de tweede. En toen kwam ik bij haar ook in de klas. Ja, we hebben best wel veel leuke dingen samen gedaan. En ze was eigenlijk heel vrij in haar doen en laten. En haar ouders lieten haar ook daarin meegaan. Ze was enigskind, maar ze was niet
heel streng, die ouders, dat ze bang waren voor haar los te laten. En ze was zelf ook niet bang voor iets te doen. Dat ze niet bang aangelegd was voor wat te ondernemen. Mario was een heel vlot type, heel aardig, heel persoonlijk. En ze zag altijd er heel goed verzorgd uit en was een hele leuke meid. Ja, ze was enigst kind en dat merkte je wel. Ze mocht ook heel veel. Dus ze werd ook heel beschermd. Ja, eigenlijk heel... Ja, ze was wel alleen. Ook. En, haar oma woonde er ook heel lang bij. Daar sliep ze ook mee op de kamer. Ze sliep met haar oma op een kamer? Ja, daar hadden ze zo'n heel groot hoog bed, zou ik maar zeggen, van vroeger. Ja, dat ze eigenlijk overal wel in meeging en meedeed. En dat ze leuk met de mensen kon omgaan ook. Ze had ook best wel een grote vriendenkring. In het begin was ze altijd wat verlegen, maar ze was niet helemaal op de voorgrond dat ze dacht van... Oh, ik wil het voor het zeggen hebben. Ze was echt wel een beetje terughoudend, maar wel niet verlegen dat ze niks zou zeggen en niet mee zou doen. Ja, en er stond een kaptafeltje en dat vond ze wel heel erg leuk. Opmaken en putten. En ik was wat dat betreft nog wel een beetje anders. Maar daar hield zij wel van. Nagelslakken en ja, was wel echt een meisje. Even samenvattend, wat weten we nu al over Mario? Dat ze verlegen leek, maar dat ze dat niet was. Ze was knap om te zien, maar niet bang. En we horen dat ze geen broers en zussen had. Dat ze wel veel vrienden en vriendinnen had en sociaal was. En dat ze een meisje was. Hallo. Hoi. Hallo. Goedenavond. Ga je dus al verwachten? Ja. Wat fijn dat we even mogen zin in de kroes. Oké, we zijn de voordeur binnengelopen. We zijn hier in een halletje. Of ja, een flinke hal eigenlijk. Is die nog hetzelfde als toen? De hal is ook veranderd, ja. Was toen groter. Ik denk dat die muur toen... Het is vreemd. Tenminste, toen ik hier vroeger kwam. Niet zoals je het je herinnerde? Is dit de keldertrap? Dat is nog steeds dezelfde ingang naar beneden. Ja. Je hoort Paul en dat is de huidige eigenaar van het huis. En we mogen hier rondlopen. Monique, we mochten binnen, dus loop maar. Een glazen deur, die zat er toen ook niet, denk ik? Nee, die was er toen niet. Nee. Loop maar. Je hoorde al bij het binnenkomen huiseigenaar Paul. Nou, zijn vrouw Gertie die is er ook en ze zijn heel erg nuchter. Ze krijgen vaak te horen dat mensen niet in hun huis zouden willen wonen vanwege het verhaal over Mario Winkens. Maar dat maakt Paul en Gertie niks uit. Toch kwamen ze jaren geleden met iemand in contact die hun huis wilde reinigen. Het weghalen van geesten, want dat was nodig, zei die man. En het mooie daarvan is eigenlijk op de kamer de slaapkamer van Mario. Ja, daar zat oma nog. Oma zou nog op de kamer zijn en hij vroeg ook of oma mocht blijven. Wat hebben jullie gezegd? Maar natuurlijk, als oma zich daar goed bij voelt, mag dat. De geest van de oma van Mario wilde nog op de kamer van Mario blijven. Straks gaan we ook kijken op die kamer van Mario. Nu eerst terug naar de vriendinnen. Wat kunnen ze me nog meer vertellen over Mario en over het gezin Winkens? Met name die moeder, een hele mooie, knappe vrouw om te zien. Altijd heel erg mooi verzorgd opgemaakt, hè? De haren. Die waren echt heel leuke ouders, heel lief. Die waren echt heel goed voor haar. Dat is wat ik zeg, ze mocht alles en ze kon ook alles. En ze hebben haar heel vrij opgevoed, niet vrij in doen en laten. Dus dat ze toch niet zeiden van, je bent enig kind, we moeten je heel beschermend gaan opvoeden. Zelf gingen ze heel graag op stap. Waren heel aardig. Hij werkte nog toen destijds. Mevrouw Winkens was veel thuis, was ook al een heel nette mevrouw. En heel erg aardige mensen, wat ik me kan herinneren. Ik kwam vroeger, toen we op de lagere school zaten, speelden we vaker samen. Kwam ik bij haar of zij bij mij spelen. Samen met mijn buurmeisje, met Ria Vonke. En daardoor is het ook eigenlijk zo gebleven dat we ook samen later op stap gingen. En met de carnaval en met hier naar de disco in het gemeenschapshuis.
gingen we in het begin heel veel heen. Maar toen we 16 waren, zijn we altijd naar Beek gegaan. En had Mario dan ook veel aanspraak van mannen die geïnteresseerd waren? Nou, niet dat ze echt veel... Ik kan niet zeggen dat ze heel veel verschillende vriendjes heeft gehad. Zo, ze lag wel goed in de markt, zou ik zeggen. Maar ze was niet het ding is dat ze met iedereen zomaar contact legde en meeging of zo. Dat was echt niet zo. En toen groeiden we eigenlijk best wel uit elkaar. Ik weet wel dat dat ik ook het eerste sigaretje samen gerookt heb, stiekem. Bij haar boven op de kamer. Mario werkt hier met veel plezier in de bakkerij. Deed vaak mee brood snijden, paste op ons als mijn ouders weg waren. Ze deed eigenlijk alles zo wat ze wilde. Ze kwam heel graag bij ons en voor de rest had zij ook destijds nog school. Als ik de voordeur nou nog hoor dichtgaan, denk ik steeds nog aan haar, want het geluid heb ik nog steeds in mijn oren. We kwamen vooral nog bij elkaar, af en toe, dus gewoon 1 keer in de week of zo, een avondje. Ja, dan ging het ook wel over de jongens en over de vriendjes en over een uitgaan. En vaak gingen we naar de disco bij het gemeenschapshuis. Maar dan hadden we toch allebei een andere vriendengroep, hoor. Dan af en toe dan kwam een avond bij elkaar en dan hadden we het er ook. Ze dronk wel eens een pilsje, maar ook wel eens een wijntje. Maar niet hele sterke drank, niet van wat ze nu allemaal door elkaar drinken. We weten dus alweer iets meer over wie Mario was. Ze had een bijbaantje bij de bakker aan de overkant. Ze rookte wel eens stiekem een sigaretje. En Mario hield van op stap gaan en dronk dan een biertje of een wijntje en werd gezien door de mannen. Het gezin Winkens was een warm gezin met ouders die ook graag op stap gingen en Mario mocht veel. Klinkt als een normale tiener in die tijd. Straks horen we hoe de familie Mario omschrijft. Maar eerst terug naar het huis van Mario. De veranda, weet ik nog, werd toen naderhand gebouwd toen Mario op oudere leeftijd, 14, 15 was. Dus je stond er eigenlijk pas net toen ze vermist was? Ja, toch een paar jaren. En dat deed zij dus studeren en dat was meer een ruimte die voor haar. Dus er stond typemachine, weet ik nog. Typen en muziek en alles. En vriendinnen wat kwamen, dat was altijd in die veranda. En was dat dan muziek draaien of speelden ze ook muziek? Een LP'tjes had ze toen, ja. En dat was daar, dus dat was eigenlijk de Women Cave. Ja. En hier? De kamer is helemaal veranderd, daar kan ik niks meer van terug. Nee, dat is... Naar de kamer waar Mario haar kamer had. De oude badkamer. De oude badkamer nog. Veel plezier van, met veel plezier uit. Ja, de trap is geluid gewoon nog hetzelfde. Ja. Is die nog hetzelfde? Dacht het wel, ja. Als ik de eerste keer hier kwam, voor te kopen, waren die kamers nog ingericht. Zoals ze vroeger waren. En dit was de kamer van Mario. Ja. Dan gaan we eens kijken. Of ik dat ik terug kan. Dat is omgetoverd tot... Wat is het nu? Dat is mijn hobbykamer. En zoals je ziet, ik naai zelf. 2-persoonsbed stond hier. 2-persoons. Die oma die sliep hierbij, ja. En daar rechts inderdaad stond ook haar make-up en alles, de toilettafel. Is nu toevallig ook hier, maar dat is niet dezelfde. Hè? Nee, dat is niet dezelfde. En voor de rest? Hadden ze nog een kast op haar kamer? Dat wel, ja, maar het leek veel groter. Ja. Hier valt het mee, maar kom hier kijken. Wie had hakkenschoenen? Wie had hakkenschoenen, Monique? Roos, de moeder van Mario, had altijd hakkenschoenen aan. Ja. Dit zijn de originele dorpers. Ja. En er is alleen maar puntjes van hakkenschoenen in. Ja. Van Roos. Ja. Dus de moeder van Mario had graag hakkenschoenen aan en had hij blijkbaar boven ook aan. En we hebben dit nooit kunnen veranderen, daar was geen tijd voor, maar dit zijn allemaal puntjes van hakkenschoenen. En Monique, was Mario ook iemand die hakkenschoenen aan had? Ja, Mario had die ook. Ja, hakkenschoentjes.
Familie vinden van Mario was nog niet zo makkelijk. Ze had geen broers en zussen. Ooms en tantes blijken allemaal al te zijn overleden, net als haar ouders. Dus blijft over neven en nichten. En dan heb je 2 kanten. De Winkenskant uit Brunsum en de Theeuwisse kant uit Schimmert. Dus de familie van haar moeder Roos. Met de familie uit Schimmert heb ik contact gehad, maar zij willen het verhaal laten rusten en er niet meer over praten. De Winkenskant uit Brunsum, daar moet ik dus naar op zoek. Ik heb hiervoor weer social media ingezet en ik kwam uit bij een neef van Mario. Ja, mijn naam is Harald Winkens. Ik ben geboren in 1962 en een neef van Mario Winkens. Ja, ik was 12, 13 jaar op een gegeven moment. Dus op dat moment dat het gebeurde, kregen wij natuurlijk op een gegeven moment te horen dat mijn oom, die werkte voor mijn vader op een gegeven moment, die hadden samen een aannemersbedrijf, dat er iets ergs was gebeurd. Ja, dat was zeker een goed contact. De vader van Mario, oom Harry, die zagen we dagelijks eigenlijk bij ons op het bedrijf. En ja, tante Roos op een gegeven moment, goed, als er iets met de familie was, een verjaardag of een feestje of wat, dan natuurlijk konden we de ouders heel goed ook als kind. Het was echt een modelgezin, kun je zeggen. Ze hadden een prachtige dochter, die kon eigenlijk doen en laten wat ze wou. Daar zat ook verder geen kwaad in. En doen en laten wat ze wou, betekent dat dan dat er niet naar haar werd omgekeken of kreeg ze juist de vrijheid? Ze kreeg veel vrijheid, want ze kon met haar vriendinnen op een gegeven moment overal naartoe gaan waar ze wou. Naar de kermis of whatever. Dat werd gewoon toegelaten op die leeftijd. Want ze was een paar jaar ouder dan dat ik zelf was. Nou, ze was een gelukkige meid, zover ik me kan herinneren. Een modelgezin dus, zegt neef Harald. Dan zou je zeggen dat ze in elk geval geen reden had om weg te lopen. En ik krijg ook niet de indruk dat ze problemen had met iemand of dat er aanwijzingen waren van mensen die haar iets zouden willen aandoen. Later in deze podcast hoor je dat ik op informatie stuit die dat modelgezin helemaal niet bevestigt. En dat er bij de politie verklaringen zijn afgelegd die minder rooskleurig waren dan we in deze eerste aflevering van de podcast horen. In aflevering 2 hoor je dat Mario wel geprobeerd had vervoer naar huis te krijgen door aan iemand te vragen of hij haar naar huis wou brengen. Heb ik gewoon gezegd van dat doe ik gewoon niet, het wordt mij te laat. En toen hoorde ik zeggen van dat het zich maar een brommer of een taxi neemt en ik had nog 2 vrienden bij mij. En je hoort dat vriendinnen niet wilden dat ze alleen met de brommer naar huis ging. Maar ja, toen zijn we naar buiten gegaan en toen had Annie nog gezegd van Mario, is het beste dat je bij ons blijft slapen. Want als je alleen op de brommer moet gaan, dat donkerstuk, dat is niks. En toch ging ze alleen op de brommer door het donker. Luister verder naar het mysterie Mario Winkens.